Vorig jaar introduceerde Kiwanis de Rooische Ladies voor het eerst de Roefeldag. Waar toen begonnen werd met zo'n 180 leerlingen van 7 basisscholen, is het aantal deelnemers tijdens de tweede editie meer dan verdubbeld. En mag er volgens de organisatie gesproken worden van een groot succes. Ja, maar liefst ruim 400 kinderen op pad naar allemaal bedrijven. Dus ja, gewoon geweldig. En zeker alle support van alle bedrijven en de kinderen die natuurlijk super enthousiast zijn. Bij zo'n 125 bedrijven werd door de kinderen uit groep 8 van de SPOV-scholen geroefeld. Ja, roefelen, dat staat voor snuffelen. En dat is ook letterlijk wat de kinderen natuurlijk doen op een roefeldag. Snuffelen binnen bedrijven om eens te kijken van, ja, wat doen ze nou zoal binnen al die bedrijven. Zodat ze enigszins een idee krijgen, wat kunnen wij nou later eigenlijk allemaal gaan doen. De Roefeldag is een project dat goed bij de doelstelling van Kiwanis aansluit. Wij zijn als Kiwanis natuurlijk een club die ons vooral inzetten voor het goede doel. Veelal door middel van fundraising, altijd gekoppeld aan het kind. En we waren gewoon eens op zoek naar een doelactiviteit om wel degelijk ook weer iets voor de doelgroep te kunnen betekenen. En ook volgend jaar gaan de 8e groepers van Dan weer roefelen. Wel dezelfde wens en dat is dat we weer zo'n enthousiaste reacties mogen krijgen van bedrijven. En dat de bedrijven weer in dezelfde getalen gewoon mee willen doen aan deze dag. Want zonder die bedrijven kunnen we de Roefeldag natuurlijk niet organiseren. En deze dag zal in 2018 georganiseerd worden op vrijdag 15 juni. Ja. Goed zo. Nou, ik heb het al gezien. Als jullie een paar jaartjes verder zijn, er zijn nog wel een paar tussen.